zo wat te veel. Dan klop die obstacles, alles was vernederd, wat gefijn en dit was miserable. Dan kan al die mensen wat gechange toen ons vanaf blow. Nou zoeken de famous van ex-famous, alles hella bro. 16 bullets is in die chamber, danger. 13 booties wat saam in rijden. Stainless, 10 van mijn ops gaan ik op glijden. 17, 4 van die ouwens is op een lijst. Ik ben er met tegengevaar. Maar ik ben getrouwd gezegd, hij heeft die maat niet. Maar ik heb het meegemaakt, ik heb de way gemaakt. Ik ben er met tegengevaar. Maar ik ben getrouwd gezegd, hij heeft die maat niet. Maar ik heb het meegemaakt. Ik word van mijn vrouwen. Ik is Kom lopen bikkie aan mijn schoenen. Voel wat ik gevoel heb, mijn trauma is fokken. Nee, wie gequestion of ik het doe het. Ik was in die straten met platen draden en bullets. Toen besluit ik om een change te maken, mijn dochter te influence. Mijn tijd niet al, mijn strijd al niet.